Ja, het gebeurde op een parkeerterrein van een restaurant. Ja, ik kwam net aan en hij zou net zo'n beetje weggaan. Hij zag mij en ik hoep, kwam op een holletje naar me toe. En zei, Harry, die grote VVD, begon hij gelijk te schreeuwen. En toen, ja vrienden, en toen, ik heb het natuurlijk wel gelezen. Dat er heel veel mensen boos zijn van de aanhang van de VVD. En ook prominenten, die hebben allemaal geschreven. Ja, dit kan zo niet langer. En Dylan moet wel meedoen met Wilders. Dat had ik allemaal wel gelezen. Maar ineens stond ik oog in oog met de VVD-woede. Ja, en hij ging me door. Want hij zei van ja, ik stem mijn hele leven, stem ik al VVD. En nou doen ze dit. Ja, ik zei nou, je klinkt nogal boos. Ik ben razend, zei hij tegen me. En hij pakte zijn telefoon, zo, en die drukte die zo voor mijn neus, zo. Zo, heel dichtbij. Ja. En dan kon ik het lezen. En dan stond het met koeienletters ook. Hij zei, want ik heb gelijk een mail gestuurd. Gelijk een mail toen ik las dat ze niet mee ging doen met Wilders. En dus, met koeienletters stond het er ook op dat ding. Stond er, ja, verraad. Verraad Dylan. En wat denken jullie wel, schreef hij, ja, wat denken jullie wel dat er gaat gebeuren dan met al die stemmen? Als jullie zo doorgaan, dan gaat iedereen gewoon op PVV stemmen. Dat stond er, ja. En de volgende dag was hij nog steeds kwaad. En toen schreef hij weer een mail. Ja, zei hij. Ja, toen heb ik geschreven van luister eens goed. Er hebben 1,5 miljoen mensen hebben op jullie gestemd. En die zijn knettergek. Net als ik. Ja, die zijn er allemaal ingetrapt. In die verhaaltjes van die Dylan. Van ja, we gaan naar jullie luisteren. Ja, Amoula. En dat zij heeft gezegd, ik sta naast jullie. Nou, er staat niks naast ons. Dat heb ik allemaal geschreven. En toen deed hij even, zo. En ze zei, nou, ik ga weg. En stapte in zijn auto. Ja, en kwam al nog even langzaam langs gereden. En toen draaide hij er nog even zo een raampje, zo'n stukje open. Ja, en dan denken ze dat ze met nieuwe verkiezingen, denken ze, dat ze het nog gaan redden ook. Ja, nou, dan bestaat er helemaal geen VVD meer. En hup, raampje dicht. En weg was hij. Vrienden, ja, ik stond oog in oog met de VVD-woede. En oh, die Dylan, die heeft geen idee wat voor een puinhoop ze ervan gemaakt heeft.